extra over. Gisteren ging een huis in vlammen op achter Japan NV. Er wordt in de wijk gesproken over problemen tussen lokale jongeren en de bewoner van het huis. Dat zou hebben geleid tot brandstichting en dat weer tot het in vlammen opgaan van dat huis. Of dat waar is, dat wordt nu onderzocht. Wat wel duidelijk is, is dat de bewoner geen meter had van Aqualectra, maar stroom rechtstreeks van de kabels gebruikte. En daarmee komen we ook meteen naar het volgende bericht. Diefstal neemt toe. En dat is ook een bericht vandaag in de Extra. En dat zegt technisch manager Ray Severina. Hij haalt dat voorbeeld aan van het huis achter Japan NV in Heintje-Kool. Waarbij de bewoner duidelijk rechtstreeks van de kabels stroom aftapte. Maar volgens Ray Severina gebeurt dat meer en meer op Curaçao. Het is illegaal, het mag natuurlijk niet, het stelen van stroom, maar het is ook heel gevaarlijk. En daarom wil hij een voorlichtingscampagne beginnen om mensen te wijzen op de gevaren hiervan.